Meer dan 50% van het geïnstalleerd vermogen in Europa komt momenteel van hernieuwbare bronnen. Maar dit wil daarom nog niet zeggen dat we er altijd op kunnen rekenen wanneer we willen. Wind en zon zijn immers onvoorspelbaar en niet altijd aanwezig. De prijs van elektriciteit wordt bepaald door het evenwicht van vraag en aanbod. En om het aanbod van elektriciteit te gaan bepalen, gaan we de verschillende technologieën rangschikken met de laagste kost eerst en daarna de duurdere technologieën. Wind en zon is gratis, dus op het moment dat er heel veel wind en zon is, zal het aanbod dat door hernieuwbare bronnen kan geleverd worden stijgen en kan de prijs ook dalen. Op langere termijn zien we echter dat de prijzen veel minder bewegen en dat die volatiliteit veroorzaakt door de hernieuwbare energiebronnen zich voornamelijk gaat afspelen op de intraday en de inbalansprijzen. Om echt een effect te krijgen van het groter hernieuwbare deel op de lange termijn producten, zal het belangrijk zijn dat de vraag ook flexibeler kan en dat er oplossingen worden gevonden voor de stockage, denk maar aan batterijen bijvoorbeeld, of het overzetten naar andere energievormen zoals waterstof.